Is dit het nu? Is dit nu het een? Mijn liedje Is dit het nu is genomineerd voor de Limburgse Popprijs 2024 in de categorie Song van het jaar. Het liedje is een ode aan mijn ouders en het liedje gaat over liefde, afscheid, trots en dankbaarheid. En ik vind het vooral chic dat heel veel jullie zich in dit liedje herkennen. Ik zou zeggen, luister naar het liedje op Spotify, YouTube of welk kanaal dan ook. En raak enthousiast en stem. Ga naar limburgsepoprijs.nl/stem. Zoek even tussen die 50 genomineerden in naar mijn liedje Is dit het nu? Klik dat aan. Je moet ook een album kiezen. Maakt niet uit welk album, dat laat ik helemaal nog. En daarna klik op bevestig. En vergeet daarna uiteindelijk niet even die mailbox te checken, want dan is een mailtje. En dan moet je op de link klikken en dan heb je de stem pas echt uitgebracht. Anders niet. En geen paniek, de Chris, geen spam. Allee, ik zou zeggen, geniet van het liedje en alvast bedankt voor je stem. Is dit het nu? Is dit nu het een? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het een? Gelachen en genoten, zeker ook getrokken geloten. Is dit het nu? Is dit het nu? Is dit nu het een? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het een? Gelachen en genoten, zeker hoog getrokken geloten. Is dit het nu?